Jani. Ja. Dus wat is het dan? Ja, je wilt weer hem... Ja, wat wil ik hem? Nee, ik wil niet hoor. Ik haat hem. Go. Hello? Can you hear me? Hello? Can you hear me? Can you hear me? Yeah.
Hello. Hey Piem. Ja, hoor je mij? Oké. Ja, ik ben nou in aan het gaan. Oh, dat is van jou wat ik hoor. Oh, ik denk al. Word ik aangevallen. Oh. Nee, er zit nog maar één iemand naast jou erin. In de server. Ja, en nu ik We dus. staan Met z'n met z'n drieën zitten we drieën. erin. Ja, Ja, toen dus ik rustig. erin kwam, zat er eentje in, inderdaad. Ja, mensen waren even aan het afwachten voor die update, weet je wel. En die is nou goed gegaan, dus de volgende wipe is pas over 1,5, 2 maanden. Oh, beter. Ja, Oh, ze kunnen nog wel... ja, we kunnen hier waar zit die nieuwe locatie? Hoe heet dat daar? Berenzino, Berenzino. aan de kust, aan de kust. Helemaal aan de... Is wel leuk. Oh. Ja, is een leuke plek. Ja, maar dan zie je freshies altijd. Ja, ja, en wat wou ik zeggen? We zitten ook bij die gasdingen, zeg maar. Ja, Bij die ja, gas. om te looten daar, ja. Ja, Nice. Niels ging gelijk al dood daar. Ik Met zeg een tegen hem, pak. kijk uit, met een pak, alles erop en eraan. Ik zeg tegen hem, Oh. je moet wel voorzichtig zijn. Want je kan hier doodgaan en zo, hè. Ja, ja, ja. Is hij de weg kwijt? Kon hij niet meer eruit komen? Ja, toen was hij dood. Ging nog snel naar hem toe om te reanimeren. Toen werd hij nog heel even wakker en daarna dood. Ja. Ja, leuk spel, man. Oh, die zombies hier. Oh, daar komt die al. Tyfus.
Heb je nog genoeg eten? Moet ik eten Ja, meenemen? nee, ik heb net gebakken. Net allemaal vlees gebakken. Oh, oké. Wat we wel even moeten doen is even in het stadje even alle jerrycans vullen. Met water en met benzine. Dan hebben we dat ook gelijk gedaan daar zo. Ja, ik ben al in dat stadje, dus dat komt goed uit. Ja, mooi. Wil je een kip? Even kijken. Nee. Even kijken, ik neem wel even wat te eten mee voor mezelf, want ik heb niks bij me. Ja, ik heb hier... Oh, er is een hoop verschillend gegaan, hé. Rotten. Oh, ja, je moet wel op tijd eten, pik. Ja, heel veel dingen zijn verrot. Dat gaat bij deze server ging dat ook best snel trouwens. Ja, I'm at the water whale. dat is nog goed. De PC wordt niet warm. Oh. Een schild, ja, heb ik alles bij me. Voor de rest hoef ik niks mee te nemen. Deze even achterlaten. Dat is echt niks nodig nu. Nee, ik ga de auto pakken. Get in. Deur dicht. De get in. Oh. Jezus, wat een tijd. Zo. Dat is echt lang geleden. Oh. Oh, ik moet wel de bougie erin doen. Afvalkorn. Ja, daar kom was ik gewoon nergens. ziek van, hè? Van de afvalkorn. Ja, ik kreeg toch korting voor hè. Omdat ik zei stop. Ging ik midden op de brug kotsen, weet je nog? Ik weet niet meer, man. Die taxichauffeur helemaal blij. Oh, echt dankjewel. Oh ja, inderdaad, ja. Echt normaal Ja. kotsen ze gewoon alles onder, moet ik schoonmaken. En toen kregen wij nog een beetje korting. Ja. En toen Dat weet ik nog wel, ja. waren we bij jou in de tuin. Toen zat ik zo te beschrijven wat ik... Zo, ja, ik kwam me zo uitpikken en zo echt waterig. En toen begon je... Begon ik te kotsen. Toen begon jij te kotsen. Oh, teringleier, zei je. Hoppa. Hier eruit. Oh nee, zit mij echt te bezeren hier. Oh, Treat my wound. Die dicht. Dat is heel handig gemaakt, maar ja. Als het goed is weet ik zelfs de weg. ja, is Zonder, toch? Nee, Zo goed als, of niet? nee, dat is best wel lastig de weg die we moeten nemen. Maar Zou ik zeggen. ja, dat komt wel goed. Ja, ik kan ook tegemoet lopen, hè. Ik bedoel, ik kan Nee, oh, nee, nee, je blijf ging maar hier daar. tanken, hè. Ja, ik Even heb alles wel kijken. bij me voor de rest. Benzine, oh, even kijken. Eén hele Ja, want lange we hebben weer stuk een auto, hè? rechtdoor. De auto gestolen. Ja, lekker. Even kijken. Nou, op zich, ja, het is... Kijk, je gaat één hele rechte stuk rechtdoor steeds. Dan kom je op een kruispunt. Ga je links Oh, daar was jij af. bij natuurlijk met die auto stelen. Of niet? Ja, dat is Ja, die toch? toch? Ja, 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 zeker. Ja, ik rij helemaal binnendoor om het... dat is de snelste weg, zeg maar. Of nou stelen, we hadden, ze waren daar bezig in die basis toch of zo en hij lag buiten. Ja, dat denk Hij ik stond- wel, ja. Zoiets wel, inderdaad. Oh, ik zit hier op de stream mee te kijken. Kijk ook mee dan, ik krijg meer doekoes. Ja, moet ik zo even aanzetten, wacht even. Ja, moet ik ik moet eventjes alleen nog die kijken hoe dit allemaal werkt, ja.
Even kijken, die link had jij gestuurd. Ja, je had hem ook al gedeeld, zag ik. De video. Naar jou toe. Toch? Ik weet niet meer. Op jouw kanaal. Ja, ik kreeg daar een melding van. Sia heeft... even kijken. Ja, ik had wel ik had inderdaad wel iets gedeeld, maar... Ja, mijn mix staat volgens mij uit voor stream. Dat heb ik daaronder gezet. Maar jij hebt... Ja, als ik nou op jouw kanaal kijk... Dan zie ik hem, zie ik die video. Support the stream. Volgens mij is dit hem. Ik doe even Ja, abonneren. Brother Official, ja, ik heb Ja. hem. Een druipend. Zie je hem al? Oh, moet wel opletten hoe ik rijd. Looking for a game to capture. Oh, dat is de verkeerde, wacht even. Live. Moet ik kijken. Live. Ja, nou ben ik erin. Zo. Die. Dat is wel fijner hè, om 2 schermen te hebben. Even kijken. Nou, daar komt de drukte aan. Wacht even op ik. Ja, ja. Ik ben gewoon onderweg. Oh, ik heb... Oh, canned peaches. Ik zit in dat huisje bij de drinkfontein. Oh ja. Waterpomp. Ja, ja, ja. Hier heb je ook zo'n mix, hoe noem je dat? Dat je door de hele stad kan roepen. Ja, ja, klopt ja. Oh. Ik ben nu live. Je kan kijken op, via je telefoon. Ja, dat zit ik. Nee, ik zit tegen, Oh. tegen Jani. Ah. Ben je er al? Ben je er al? Ben je al... Wie? Ja. Weer ikke? Ja. Nee, is best wel een stuk rijden. Zo ongeveer 10 minuutjes rijden. Wat voor auto was er? Een Golfje, hè? Nee, een Lada. Oh ja, Lada. Ja, dat klopt. Dan weet ik het weer. Oh, ik moet even mijn kantine vullen. Je kan daar rustig even looten of wat dan ook hoor. Ja, ik hoor dat is niet veel. Ik heb wat magazijntjes gevonden. Heb je de nieuwe basis gezien op de foto's? Nee, ik zat op. Of nog niet? Nee, dat heb je dan Oh. via Discord bedoel je. Oh, heb ik gestuurd via Discord naar Ah. Boris.
Die zat mij gisteren in één keer te appen. Maar ik kan nog niet kijken. Wat? Ik kan even even kijken. Die Boris had... Zit je op opa zijn kanaal dan? Ja, Laat zien dan. kijk, ik kan ook zo interessant vinden, waardoor ik dat spel niet mag kijken. Mama dan, die... wacht even hoor. Ah, over 2 minuten is een update. Errol? Wat gaat... Oh. Oh nee. Update. Restart. Ja, ik Not working ben... update. Restart your game. ja, ik was uit de auto gestapt. Even Hey, kijken. Ik ben al kan er 1 nou? dag, 3 uur en 35 minuten alive. 234 infected killed. 200 kilometer gelopen. De heil. Maar eens even kijken, kan ik ook van die dingen maken? Oh, Niels heeft trouwens gisteren een kist gevonden. Ja, dat zag En ik in wel wat dat die stuurde. ja, en die kist hebben we opengemaakt en daar zat de sleutel in voor de tier level 2 sleutel zat erin. Oh, vet. Oh, dan kan je Dus als we... ergens heen, moet je dat, dan kan je Nee, een er is deur dus nog... openen. Ja, er is dus nog een kist. En die staat ergens in the middle of nowhere, zeggen ze. En daar zit dan... dat is echt, daar zit echt super goede dingen in. Ik hoop niet dat iemand die auto meeneemt. Nee, joh, daar is helemaal niemand op. Het moet dan heel toevallig zijn dat die, dat die Ja, ook daar is, weet je wel. Dan heb je echt geluk. Ga mij wat je eerder op, jongen. ja precies ja. Even kijken. Niet de deur dicht doen. Maar je bent niet meer aan het streamen. Nee, hij moet even opnieuw, moest toch opnieuw opstarten. Zit je er alweer in? Nee, nog niet. Moest een update of zo? Maar ik zie geen update. Nee, dat is alleen de mod update. Already connected to the server, please wait. Huh. Ja, ze zijn vanwege die algehele Daisy update, moeten hun nu al die mods 1 voor 1 updaten. Ja, zo ja. 1.29 Ja, update. maar de grote update van Daisy, oh, Zie je? PBO, ik moet echt helemaal eruit. Dan moet je iets doen. Tori, staat die auto daar? Oh, er zit niemand in, dat scheelt. Ik hoop niet dat ze mijn auto wegspannen. Dat zou wel helemaal kut zijn. Ja.
Even kijken. Updating. DSG. 61%, 80%, 100%. Library. DSG. Properties. Verify this game. Integrity of files. Doe ik ook maar even. Verify this game. Ja. Verifying integrity of files doe ik even. Wacht even, ik ben zo Ja, terug. precies. Ja, maar omdat je zei verify game, maar het is files, toch? Dat die... Ja, files van de game, ja. Oké. Ja, nee, Wacht die even hoor, ik ben moet zo ook. terug. Jo. I'm back. Ja, ik zie nou wel dat die updates en de launcher, zeg maar, die is die nou Ja. aan het validaten voor mij. Oké. %70. 80%. 90. 100. Nou, dan kan ik deze launcher weer starten. Oké, dat is echt zo'n verslavend spel dit. Hm. Maar dat was gisteren ook. Die kist die was in één keer weg. Nou, moesten ze ook in één keer zo'n update doen, toch? Maar toen hebben ze ons wel naar die kist toegezet. Ben je er nog? Oh.
Ben je er nog, Pik? Hallo? Edel? Yo. Yo, ik dacht al. Ik zit de hele tijd tegen jou te praten. Ja, ik stuurde je een berichtje op WhatsApp. Mm. Dit is Shio. Wacht even, ik ben weer aan het streamen. Ja, ik zit er weer in. Ja, ik ook was aan het rijden. Oké, waar ben ik nou? Er is nooit veel hier in dit. Tenminste. Niet wanneer ik het ben. Wat in de server? Nee, in dit stadje hier bij de kerk. Oh. Ja, waar we nu zitten wel, man. Dat is echt veel. Berenzino. Ja. Dat is ook wel een groot stadje. De auto rijdt niet zo lekker. Langzaam. Is de motor kapot? Nee, dat niet. Ik had hem gisteren nog gemaakt, de motor. Wacht even hoor. Ik ben er bijna hoor. Ja, is goed. Ik ben hier een beetje aan het kijken, maar dat ligt gewoon helemaal niks. Kut, zoiets. Oh, nee. Was irritant hè, die zon. De zon in je gezicht. Ja joh.
Heb je de zombies al doodgemaakt bij de waterput? Ja, dus. Ik ben er bijna. Ze lopen nou toch zo meteen achter mij aan door het geluid van die auto. Hoppa. Dood. Hey brother, how you doing? De bovenste twee zijn voor benzine en de rest is voor water. Ja, dat is goed. Drinken. Oh. Huh? Hoe kunnen die twee onderste wel vol zitten dan? Ik heb er pas eentje gevuld. Welke heb je er net ingezet? Kijken. Die links hieronder. Linksonder? Ja. Oké. En Goed dan zo. deze. Die ernaast. Deze gooi ik dan even leeg, want deze hebben we dan gevonden die vol is. Nee, daarom. Ja, De bovenste twee. die gaan we tanken. Hier Een stukje is, verderop. even kijken. Eentje al vol ook hierboven. Linksboven. Ja, die ga ik nu in de handen nemen. Dan ga ik heel even deze tanken. Water. Die had jij dan nog. Oh, wacht even hoor. Die linksonder, linksboven. Ja, die had ik gevuld, ja. Dus jij bent nu de laatste, denk ik, aan het vullen, hè? Ja. Hoppé. Gaan we even naar het tankstation. Nou, jij mag zo meteen lekker even rijden. Oh! Nee. Weer restart in 15 minuten. Wat is dit nou, joh? Zo.
Dan wijs ik jou de weg. Dan moet je weer even wennen, hè? Niet op spatie drukken om te remmen. Want dan gaat hij... ja, dan gaat hij echt flippen. Schakelen, ja. Oh. Ja. Iets verder. We moeten zo meteen naar rechts. Om naar de kerk te rijden, zeg maar. Hier zo moeten we naar rechts. Hier. Ja. En dan gewoon rechtdoor. Oh ja. Ja, klopt inderdaad. Je krijgt zo meteen een pipowagen, dat is een chicane, daar moet je even uitkijken. Maar dat is nog een 10 seconden of zo. Ja, bult op, maar we zitten helemaal vol. Met, ja. Hier komt hij, hè? Ja. Ja. Oh? Waar? Oh ja, inderdaad ja. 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 We moeten nog links. Linksaf. Ja. Ja, dan kunnen we even een keertje binnenkort gaan aanvallen met z'n allen. En daarom dachten we van we gaan langs de kust zitten. Want daar gaan mensen meestal niet terug. En als je hier woont ben je meestal friendly naar elkaar, weet je wel. Ja, zeker. Ja. 10 minuten. Ja, dan zijn we wel terug bij de basis. Dan zijn we net op tijd. Oh, het wordt ook al donker, ja. Zometeen aan het einde van dit weggetje moet je om de bosjes heen naar rechts. Dat is een hele scherpe punt. Die komt er nu aan, even remmen. Even kijken. Ja, hier is de weg. Hier naar rechts, ja. En hier moet je uitkijken. Dat zijn hevige bochten. En hier moet je naar links. Oh, stop. Hier naar links, ja. Ja.
moet je uitkijken. Oh ja. Hier moeten we naar links. Tussen die boomstronken door. Ietsje doorrijden en dan naar links. Nu. Ja. Flauwe bocht naar links mee. Ja. Kijk uit. Ja, hier moeten we voorzichtig zijn. En nu komen we zo meteen een bocht naar rechts. Dan moet je even voorzichtig zijn. Oh. Hier naar rechts, rustig. Rustig. Even kijken. Ja, hier zo heen, ja. En nou moeten we helemaal uitkijken. Want nu komt er zo meteen een chicane aan. Die echt heel hard gaat. Ja, naar rechts. En dan nog een keer heel hard naar links. En er staan ook van die blokken aan de zijkant van de weg. Kijk uit. Nou komen die blokken waar we de auto aan kapot kunnen rijden. Ja. Oh. Oh. Ja. Nee, nee, nee. Ja. Ja, precies. Oké. Hier moeten we, kijk uit, rustig. We gaan hier links afbuigen. En dan gaan we naar links. Yes. En hier zo moeten we even rustig rijden. Bij dat bordje hier zo moet je erin rijden. Oh, oh, stop. Hier erin. En dan gelijk weer naar links. Nee, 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 nee. Ja, zo ja. Juist. Ja, ja, hier in de buurt. We zijn er bijna. Chicane. Komt nog een chicane aan. Yes. Nou komen we redelijk recht met lichte bochten weg. Ja, er zitten nog wel een paar chicanen in. Het was de één. Ja, één lange weg, ja, klopt. En nou komt er een chicane, kijk uit hoor. Ja. Ja. En nou is wel redelijk een stukje rechtdoor volgens mij, ja. Nee, nog niet, nog niet. Wat kunnen ze weghalen? Ja, maar wat kunnen ze weghalen? Wat de admins bedoel je? Oh. Ja, klopt ja. Oh, daar hadden we hem beter mee kunnen nemen. Al die stenen en zo. Ja, dat doen we wel een andere keertje.
Oké, is goed. Doen we dat vanavond inderdaad. Hier komt een kleine lichte chicane. Of een bochtje naar rechts, naar links. Aan het einde van dit stuk gaat die bocht naar rechts. Mee naar de hoofdweg. En dan moet je linksaf. Bij die auto die er staat zo meteen. Oh, 3 minuten restart. We moeten snel zijn. We moeten uit de auto. Hier naar links. Ja. Nou, we zijn er bijna. Kijk uit, er staat een auto denk ik. Of wat is dat? Oh. Oh, daar staat die auto, ja. Oké, remmen. En dan zie je hier het treinspoor. Op het treinspoor moet je links. Dus je moet het treinspoor op, naar links. Ja. Dat is de nieuwe basis. Ja. Ja, je ziet het al. Oh, stop maar. Oh. Ja, je moet wel even uit de auto stappen, want we hebben restart. Pak even één wiel eraf. En ik haal even één zo'n ding eruit. Bushido. Ja, zo meteen, maar dus we krijgen nu eerst restart. Ja, maar ja, dat duurt altijd lang naar binnen zetten. Nee, deze deur, die zit dicht. Dan moet ik de wand eigenlijk ietsjes achteruit plaatsen. Want dan zie je die metal sheet niet meer. Maar dat doe ik later even een keer als we extra spijkers over hebben. Ah, dat doe ik vanavond. Oh, dat is zo. Ja, dat is bij de kerk. Ja, die staat altijd aan. Oh, hier, daar restart. Ja. Ik ga even een sigaretje roken, ik ben zo terug, ja? Jojo.
Kun je er al in? Oh. Ja, is Dano aan het puberen? Oh ja, niet. Wat is de, doe even de code op WhatsApp dan. Van de deur. Die tot boven de ring doorbel. Er staat ring doorbel. Daar ben ik. Heb je de wiel er alweer op gezet? Doe jij zo meteen even alle deuren los? Ja. Gelijk als je erin loopt, weer een deur. Ja, je hebt natuurlijk geen licht. Oh. Kijk hier. Dat is gelijk een deur. Nee, die is daar. Die deur, die daar met die camo net binnen. Met die... Oh, die... ja, zelfde code. Kun je deze deur iets verder open doen? Die zit te kutten. Die schuifdeur. Oh, vaag. Die gaat normaal veel verder open. Huh? Oh, dan doe die andere deur maar. Ja, die andere deur gaat normaal veel verder open. Ja. En dan die deur. Nog voor mij. Ja. Oh, ze loopt langs die dingen op. Ja, die moet ik weghalen. Want dat heeft geen zin. Alles is dezelfde code. Nee. Ja, ja, zeker. Ja. Wacht even, momentje, klein momentje. Ja, die haal ik straks weg. Ik heb ook overal lampjes staan. Hier heb je net wat meer lampjes overal. Kijk hier. Nog een lampje. Hier staan de tenten, daar staan de dingetjes. Nee, hier heb ik nog geen lamp, maar die hebben we wel erg. Wat is dat? Nee, die hebben we niet meer, maar we hebben nou deze pik. Kijk hier. Hoppa! Ja. Nou, moet je kijken, deze gang. Kijk dat je niet tegen die dingen aanloopt. Moet je die muur zien, hoe ik die gebouwd heb. Dik of niet? En de... Ja, gewoon proberen totdat het lukte. Ja. En ja, precies. En dit heb ik allemaal met metal gedaan, metal sheets. Ja, dat is wat dik. En deze lokken, moeten we nog even één codelok vinden. De linker is voor jou. Maar ik had daar heel even wat spulletjes in zitten, hout en zo, en tassen. Maar die haal ik er later uit. Maar we moeten even een
Ja, ik kon ze niet eraf halen inderdaad. Dus ja, Degene die plaatst. ja precies. Even Kijken. Ja, die zet ik hier nou in de dingen neer. In de barrels. Dus 1, ja. Hier nog één. Een spot. Ja, die ja, dus Find an enemy. Oh, ik heb een hek. ja, die lag op de grond, hè? Nee, die had gewoon. Oh, Ik heb ja. niet waar ze Ja, food supply is in de rechter blauwe dingen. Blokken hier. Ja. ook allemaal dezelfde code. Ja. Ja, ik denk ik ga niet moeilijk doen. Allemaal hetzelfde maken. Oh, kijk, alles rotten zijn. Ja, dat doe ik straks even allemaal weggooien. Alles rotten. Ja, je moet alles dried, dan gaat het heel Ja. snel mee, hè? Nee, dat klopt. Nou, we hebben in ieder geval voorlopig genoeg water. Maar hier in deze stad zit toch ook water? Ja, ja, ja. Maar ik denk als ik nou toch aan het rijden ben. Nee, maar Nee. puur En ik, rekening ja, en ik houden wist dat het voor- er zat. Ja. Hier zit ook van alles, dus ja, alles is netjes uitgezocht. Dus, maar ik heb gewoon met de jongens ook afgesproken. Als ik er ben en alles wat je vindt, gewoon hier achter de auto gooien, dan leg ik het overal neer. Hoeven jullie het niet op te ruimen. Ja, dat hoeft ook maar één iemand te zijn die dat doet. Ja. Anders ga je alles verplaatsen steeds. Ja, precies. Want dan zet jij het daar neer, zet die volgende het weer daar neer. Gewoon Ja, één dat is iemand irritant die, is dat altijd. één iemand die de Ja. supplies vooraan beheert. Lampje zit. Ja, mooie basis. Ja, toch? Kijk maar in die tenten, hoe netjes opgeruimd. Ja, Ja, je bent bezig. Therapie voor jou. Kijk hier. ja echt. Netjes. Oh, hier, ik heb ook Ja, een het box hier. is ook echt leuk om te doen. Ja, dat geeft rust, toch? Ja, ja, zeker. En waar zit onze... Die zit in de die tent die alleen staat, zeg maar. Ah. Ja, we hebben al genoeg setjes trouwens. Ja, maar Die kan allemaal weg. Dat is ook allemaal pristine, dus ja, we hebben zoveel mogelijk meegenomen, ook qua wapens en weet ik veel. Maar je moet maar zelf kijken wat je wil en anders moeten we even nieuwe zoeken. ik heb hier nog een... wat is het? M16A2. Ik heb een SK. En een S-Vel. Dat draag ik bij me. Ja, dat is goed. Kijk maar wat je zelf wil, joh. Hoe noem je dat? De, Oh, hatches. ja, daar zijn de hatches en alles voor landbouw en weet ik veel. Deze kan ik trouwens eventjes hier weer bijzetten. De middelste tent is alles met wapens nu en magazijnen en dempers. De laatste tent hier zo is alle medical shit. Putty ook en zo en dat soort dingen. Ja. Nou ja, daar staat de weapon cleaner, daar moeten we nog patches voor hebben. De slijpsteen hebben we daar staan. En hier kunnen we eten verbouwen. Ja. En deze lokken. Ja, en die blauwe lokken hier.
Daar zit al ammunitie in, ammo. Dat ligt al hier op de grond. Ja, zeker. Ja, maar dat ligt al op de grond. Nee, hak allemaal op de grond gooit, ja. Even kijken, ik heb hier ammo. Hé, hoe kan ik die andere kast niet zien? Oh, hier. Is er nog meer rotten in dat ding? Nee, de rest is allemaal goed. Ja, we hebben een hoop eten, we hebben een hoop troep. Dus Hier gebruikten we 1919. volgens mij Niels en François. Ik weet, nee, Niels volgens mij alleen. Oh, ik trouwens ook. Maar dat is mijn reservewapen alleen, de tweede pistool. Maar die gebruik ik bijna niet, want ik heb mijn MK2 weer. Dus dat is punt 22. Oh ja, en alle zooi die we hebben, die we niet meer gebruiken, gooien we allemaal hier naast de vuurplaats op de grond. En dan spant dat weg met restarts. Ja, dat weet ik, alleen dan moet je iets in de haard hebben zitten. Voordat je het kan verbranden. Maar alles wat hier ligt, gooi ik hier gewoon neer op de grond en dan verdwijnt dat langzaam. Snap je? Hier, heb je nog een M-lock? Nee. Oh, maar dat zijn goede dingen, of niet? Oh nee, ja, Ja, deze is dat, worn, maar als het... ja, die kunnen we gewoon maken. Daar in de middelste tentcase leggen, zeg maar. Anders leg ik ze er neer. Oh, oké, nee, dan laat maar zitten. Ja, ik zet hem gewoon onderaan de berg bij het andere Ja, joh. sorteren. Maar wel leuke basis zo, toch? Ja, zeker. Druk bezig geweest, echt 4 dagen aan het bouwen geweest of zo. Ik heb hier een remote detonator. Laat dat hier neer. Ja, zet ook maar even hier neer. Ergens als je een plekje kan vinden. Helemaal onderin. Ja. Ja, die hebben we nog een paar van volgens mij. Even kijken. Ja. Nou, ik doe de deur dicht. Ik ga uitloggen. Ik moet even gaan koken. Dat is goed, Pik. Nou, rustig aan, Pikkie. Ja, gezellig jongen. Ik ben blij dat je er weer even bent. Komt goed. Rustig aan. Jojo. Wat een...